Ik kreeg een mail toegestuurd met daarin de vraag of het mogelijk is om bij het importeren van je foto's al meteen voorinstellingen toe te passen. En ik wist, ja, ik doe niet heel veel in Lightroom. Ik maak er filmpjes mee, dat is eigenlijk alles. Verder bewerk ik het in Photoshop. Dus ik wist dat ook niet. Ik heb dat even uitgezocht en ja, daar is een oplossing voor. Wanneer je je foto's importeert, en ik pak even dit rijtje als voorbeeld, en je wil op al die foto's dezelfde bewerking doen. Je zou de foto's kunnen openen, één foto bewerken en het dan synchroniseren. Dat gaat net iets dieper als een voorinstelling, maar het zou in feite ook gewoon met een standaard voorinstelling kunnen. Als ik deze foto's nu importeer, dan gebeurt er helemaal niks. Dan worden de foto's geïmporteerd zoals je er hier tegenaan kijkt. Maar stel dat ik al deze foto's van een bijvoorbeeld zwart-wit voorinstelling wil voorzien. Dat kan hier rechtsboven via toepassen tijdens importeren. Je hebt niet heel veel opties. Je kunt wat trefwoorden invoeren, de naam van het model bijvoorbeeld. Of een standaard template voor metagegevens ingeven. Maar hier staan ook ontwikkelinstellingen. Oftewel je voorinstellingen. En stel dat ik bijvoorbeeld een zwart-wit instelling met een sepia-tint wil toevoegen. Die is nu geselecteerd. En als ik nu op importeren klik, zal Lightroom alle foto's gaan importeren. En die past meteen die voorinstelling met sepia-tint toe. Ga ik nu naar het ontwikkelen van een foto, dan zie je dat die voorinstelling er al overheen zit. Kijk ik hier links bij de voorinstellingen. Heb je daar zwart-wit en dan is zwart-wit sepia-tint de voorinstelling die we hebben. En je kunt hem er ook gewoon weer afhalen door bij standaardwaarde adobe standaard te kiezen. En dan is hij dus gewoon weer verdwenen. Maar hij zit dus automatisch bij alle foto's inbegrepen. Maak je nu zelf een voorinstelling. Laat ik dat heel even snel doen. Aan de hand van de eerste foto. Ik wil de foto's bijvoorbeeld een tikkeltje warmer. Wat meer contrast. En ik wil de verzadiging een klein beetje omhoog. Stel dat dit de bewerking is. Ik ga terug naar mijn voorinstellingen. Klik op het plusje om een nieuwe toe te voegen. En zeg daarbij Jeroen. Modelfoto en klik op maken. Nu heb ik dus een voorinstelling gemaakt. Ga ik terug naar mijn bibliotheek. Ik selecteer even alle foto's en met Alt Backspace gooi ik ze even uit mijn importeren. En ik importeer de foto's opnieuw. Dus ik heb wederom alle foto's geselecteerd en in plaats van zwart-wit-sepia-tint, want die houdt die dus standaard wel vast. Wil je dat niet, klik je op geen. Maar ik kies hieronder voor gebruikersvoorinstellingen en daar staat mijn voorinstelling Jeroen modelfoto. En ik druk op importeren. Ze worden opnieuw geïmporteerd. En eigenlijk wordt meteen die voorinstelling die ik net gemaakt heb toegepast. Zo eenvoudig is het om dus een voorinstelling standaard bij het importeren toe te passen. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doei doei!